10 mei 1940 vielen de Duitsers ons land binnen. 5 dagen later gaf Nederland zich over, met uitzondering van 1 provincie. Want in Zeeland vochten ze door. Met vandaag de strijd om Zeeuws-Vlaanderen en de overgave. Op 17 mei geven de Fransen Walcheren op. En een dag later veroveren de Duitsers Antwerpen. Maar ze kunnen de haven nog altijd niet gebruiken, omdat de geallieerden nog Zeeuws-Vlaanderen bezet houden. Maar de Franse troepen in Zeeuws-Vlaanderen worden teruggetrokken naar het zuiden, om daar de Duitsers tegen te houden. En de verdediging van het laatste restje Vrij Nederland wordt dan overgelaten aan de Belgen. Vanaf 18 mei 1940 was het gemeentehuis van Oostburg ook het provinciehuis. En zat hier in feite het hoogste bestuurlijk gezag van het laatste stukje Vrij Nederland. De commissaris van de Koningin van Zeeland, de enige in Nederland die nog niet onder Duits gezag viel, Johan Willem Corlitz van Uffort, was op 15 mei namelijk al vanuit Middelburg naar Zeeuws-Vlaanderen uitgeweken. Dat leidde tot de bijzondere situatie dat Oostburg op dat moment in feite de hoofdstad van de Vrijstaat Zeeuws-Vlaanderen was. Toch stelde dit in de praktijk weinig voor. Het was natuurlijk de Franse legerleiding die het hier echt voor het zeggen had. En zij besloot de verdediging van dit laatste stukje Vrij Nederland vanaf nu aan de Belgen over te laten. Vanaf 18 mei ontstond hier in Zeeuws-Vlaanderen een bijzondere situatie. De Fransen, die tot dan toe het opperbevelhebber in deze streek hadden, trokken weg naar Noordwest-Frankrijk om hun eigen verdediging verder te versterken, omdat daar de verdediging aan het inzakken was door de Duitse druk vanuit België. De Belgen kregen op dat moment hier in Zeeuws-Vlaanderen het bevel over en dit was een ontzettend interessant strategisch stukje voor de Belgen. Het sloot namelijk naadloos aan op een eigen verdedigingslinie. Met de noodstelling van het kanaal van Gent naar Terneuzen en Gent als centrale militaire vestingstad. Het gevaar van de Duitsers kwam in dit geval vooral uit het oosten, uit de richting van Antwerpen. En daarom namen de Belgen positie in aan de westkant van het kanaal van Gent naar Terneuzen en groeven zich daarin. De Belgen bleken redelijk rukzichtloos in hun verdedigingsstrategie. Hier aan de westzijde werden door de Belgen grote verdedigingsstellingen, loopgraven, geschut opgebouwd om richting het oosten, waar de Duitsers zouden komen, om dat te kunnen bestrijken. De gebouwen vanuit Oost-Zeeuws-Vlaanderen moesten daarom ook voor een vrij schutsveld compleet vernield worden. Dan had je het over bijvoorbeeld 38 nieuwe werkmanswoningen die net waren opgeleverd, maar ook de spoorbruggen en de scheepswerf hier. Ook werden toentertijd een 40-tal schepen die op dat moment op het kanaal waren tot zinken gebracht. Ook iets verderop, in het dorpje Westdorpen, dat vlak aan het kanaal ligt, sloegen de Belgen genadeloos aan het vernielen. Ik was 4 jaar en ik heb er niet veel van meegemaakt van de oorlog. Maar ik kan me wel herinneren dat op 18 mei de Belgen hier binnenkwamen. Als oprichter van het museum, zou ik maar zeggen, weet ik er veel van. Ik heb er veel van gelezen. Op 20 mei, toen de eerste Duitse patrouilles zich in de buurt meldden, gaven de Belgen de inwoners van Westdorpen de opdracht te evacueren. Ook Johan Thomas vertrok met zijn vader en moeder. We moesten die dag in allerijl het huis verlaten. Ik zat bij mijn vader van voor op de fiets. En we reden door de Molenstraat met meerdere mensen richting Zuiddorpen. En ik zei tegen mijn vader, kijk, in die droge sloot, allemaal Duitsers. Mijn vader zei, sst. Toch kwamen de Duitsers op dat moment nog niet in actie. En terwijl de inwoners van Westdorpen in Zuiddorpen verbleven,
gingen de Belgen door met het vernielen van de oostkant van het kanaal. En daarbij werd flink geplunderd. Er waren verschillende boeren uit Westdorpen, die mochten terug om hun vee te voeren. En die hadden gezien en gehoord dat er heel veel winkels geplunderd waren en heel veel kapot gemaakt. Ja, dat was geen fraai optreden van die Belgische soldaten. De Belgische soldaten in die tijd waren vrij slecht uitgerust. Kleding liet te wensen over, schoeisel liet te wensen over en men was ook beducht voor voedseltekorten. Dus er werd ook heel veel voedsel geroofd. Een andere reden was frustratie. Frustratie dat de oorlog slecht ging, dat verdedigingslinies in België werden doorbroken en men had op een of andere manier een soort souvenir nodig dat er toch een soort succesvol veldtocht in het buitenland was plaatsgevonden. En tot overmaat van ramp werd in Westdorpen op 21 mei in afwezigheid van de bewoners ook de kerktoren nog verwoest. Om te voorkomen dat de Duitsers hier gebruik van konden maken als waarnemingspost. Een schending van het oorlogsrecht. De toren hebben ze laten springen en de kerk hebben ze in brand gestoken. Op 23 mei kwamen de Duitsers dan eindelijk met volle kracht op het kanaal af. In eerste instantie wisten de Belgen redelijk weerstand te bieden. Maar met versterkingen en luchtaanvallen wisten de Duitsers het kanaal uiteindelijk in handen te krijgen. Daarbij was ook nog een andere ontwikkeling gekomen. Namelijk dat het bruggenhoofd Gent op de 24 mei doorbroken was. De verdedigingsstelling hier aan de westzijde van het kanaal van Gent naar Terneuzen was totaal nutteloos voor de Belgen en ze bliezen dan ook de aftocht. En de volgende dag, 25 mei, zijn we weer naar huis gegaan. Het dorp was één ravage, maar ons huis stond er nog. Helemaal af. De Belgen trokken zich vervolgens terug in West-Zeeuws-Vlaanderen, waar opnieuw geplunderd werd. Een andere schade ontstond op 24 mei in Aardenburg, dat door de Duitsers werd gebombardeerd. Hierbij kwamen naast 11 Belgische militairen ook 2 inwoners om het leven. En in de dagen daarna trokken de Belgen zich langzaam terug uit Zeeuws-Vlaanderen. Deze regio was niet meer van strategisch belang voor zowel de Belgen als de Fransen. Op 27 mei kwam er een Duitse patrouille op de fiets in Aardenburg aan. Ze keken heel even rond, ze zagen dat de Belgen weg waren en vertrokken weer. Daarna is het nog enkele dagen onduidelijk wie hier de baas was in West-Zeeuws-Vlaanderen. Totdat de Duitsers definitief kwamen. Dat was pas begin juni, nadat België zich op 28 mei 1940 had overgegeven. Omdat de Duitsers op dat moment prioriteit gaven aan hun strijd in Frankrijk, kwam de daadwerkelijke bezetting van West-Zeeuws-Vlaanderen door Duitse soldaten pas enkele dagen later op gang. Begin juli vertrok de commissaris van de koningin vanuit Oostbrug terug naar Middelburg. Hij werd daar in september vervangen door een sympathisant van de Duitsers. Zijn machteloze bestuur van de Vrijstaat Zeeuws-Vlaanderen had amper 2 weken geduurd. Begin juni 1940, 3 weken na het begin van de Duitse invasie van Nederland, wordt het laatste stukje Vrij Nederland, Zeeuws-Vlaanderen, ook bezet. Daarmee is er een eind gekomen aan de strijd om Zeeland in 1940. De Belgen hebben dan inmiddels ook al gecapituleerd. En korte tijd later, op 25 juni, geeft ook Frankrijk zich over. Maar wat gebeurt er nu na afloop van de strijd in Zeeland? Daarover meer in de volgende aflevering.